We zijn hier vanmiddag bij elkaar voor Meerte en Fidan. Die gaan iets heel speciaals doen. En Meerte heeft een project gedaan in de klas. Die is daar al heel lang mee bezig. En iedere week ging ze daar iets verder mee. En ging ze uitzoeken. En dan gingen ze kappers regelen. En dan ging ze stukjes erover schrijven. En nu is het zover dat het eindelijk gaat gebeuren. Hè. Ik ga niet te veel zeggen. De kinderen weten al dat het gaat over haar doneren. Maar wat het precies is, ga jij vertellen, Meerte. Een half jaar geleden begon mijn project Droomvlecht. In december heb ik een brief naar alle meisjes van de Anne Frankschool vanaf groep 4 gestuurd. Om te zeggen dat ik mijn haar ging doneren en om te vragen of zij het ook wilden doen. Fidan zei meteen ja. En vandaag is het dan zover. Vandaag gaan Fidan en ik ons haar doneren. En dan is Droomvlecht klaar. Maar voordat dat gaat gebeuren wil ik eerst nog wat vertellen over Stichting Haarwensen. Stichting Haarwensen is er voor kinderen tot en met 18 jaar die door wat voor reden dan ook kaal zijn. Het kan zijn door medische behandelingen zoals de chemo, maar ook door ziekte zoals een bacterie op je hoofd. Kaal zijn is natuurlijk niet leuk, dus het is logisch dat de kinderen dan graag een pruik willen. En alleen pruiken zijn heel erg duur en de verzekering vergoedt vaak niets. En Stichting Haarwensen wil deze kinderen helpen door gratis een pruik te geven van echt haar, dus van hoge kwaliteit. We kunnen de stichting op twee manieren helpen. Je kan helpen zoals Fidan en ik doen, door je haar te doneren. Maar je kan ook geld geven, want een pruik maken kost tijd. Het duurt echt heel erg lang, zo'n 5 dagen. En dat kost dus ook geld. Volgens mij gaf het filmpje een best wel duidelijk beeld wat er gebeurt met ons vlechten. Daarna mogen jullie naar de terug om te rekenen of taal of natuurlijk of iets anders leuks te doen. En bij Fidan en ik wordt er dan een mooie kapsel in ons haar gemaakt. Dit is het model wat Fidan meegenomen heeft. En de Wilse zonde, die korte pony. Dus dan wordt het zo mooi aangesloten bij haar gezicht. Op een gegeven moment was ik haar aan het kammen. En toen zei ik, ik zit in een aardige bos. En toen zei ze, misschien kan ik daar wel wat van afknippen. Dat het voor kindjes zijn die geen haar hebben. En vorig jaar had ik al een meisje in de klas, die werd eigenlijk steeds kaler. En die had op een gegeven moment een pruik. Die was ook zo blij. Dus toen zei ze ook, nu ga ik het gewoon. En nu is mijn haar ook lang. Want dat is haar doel van Stichting Haarwensen moet bekender worden, want dan worden er meer meisjes geholpen. Een vriendje van haar, Lex, die woonde dan hier in Heemskerk. En Lex is op een gegeven moment ziek geworden. Die had een tumor in zijn hersenstam. En dan weet je eigenlijk al, dat is gewoon een heel foute boel. Dat overleef je gewoon niet. Je hebt Stichting Sammy. Dat is opgericht door ouders van een jongetje wat Sammy heette. Die is overleden in 2007. Aan hetzelfde waar Lex is aan overleden. Ja, er zijn natuurlijk allerlei acties, zeg maar, om aan geld te komen. En onder andere dus ook concert voor Sammy. Dat doen dus Astrid en Eybert de Vries, de ouders van Lex. Die zijn dat aan het organiseren. Dus dat is in april. Ik vind het heel knap hoor, wat ze doen. Ja. En voor Fidan is er eigenlijk ook een wens uitgekomen. Tuurlijk, ja, sinds vorig jaar. Meisjes willen geen kort haar natuurlijk. En haar van meiden wordt ook voor meiden gebruikt? Ja. Haar voor jongens voor jongens. Het kan ook zijn dat misschien haar voor meiden ook voor jongens wordt gebruikt. Hoor. Als een jongen iets langer kapsel wil of iets, dat weet ik natuurlijk niet. Maar het wordt in ieder geval voor kinderen gebruikt. Kinderen tot 18 jaar. We hebben het wel eens vaker gedaan, gewoon in de winkel. Maar ik heb het nog nooit op een school gedaan. En ik vond het echt superleuk initiatief van haar. Dus ik kon eigenlijk ook totaal geen nee zeggen dat ze aankwam, bij me in de winkel kwam om dat te vragen. Dat kon ik niet over mijn hart verkrijgen. Ik vind het gewoon superleuk. En zoveel haar eraf, kan je dan niet denken, oh zonde? Nee hoor, nee. En wie ben jij? Tielke. En volgens mij zit een zus van jou op de stoel. Ja. Yeah. Wat vind je ervan, dat jouw zus geknipt wordt? Best wel leuk. En jij gaat je haar niet knippen? Nee. Dat waarom niet? Omdat ik niet zo lang haar heb. En zou je doen als je haar langer wordt? Dan ga ik het ook afknippen. En hoe vind je het haar van je zus worden nu? Best wel mooi. Let je een beetje goed op? Ja. Yeah.